When I'm nervous, I have this thing, yeah, talk too much. Sometimes I just can't shut the hell up. It's like I need to tell someone, anyone will listen, and that's where I seem to mess up. Yeah, I forget about the consequences. For a minute there, I lose my senses. And in the heat of the moment, my mouth starts going, the words start flowing. Ah, but I never meant to hurt you. I know it's time that I learned to treat the people I love like I wanna be loved. This is a lesson learned. Zo'n gevoel kan je gewoon niet beschrijven. En dat ik deze dans met Vivian mag dansen, ja, dat is gewoon perfect eigenlijk. Ik ben super blij. Vivian, kan hij goed kussen? Hartstikke goed. Goed, Dan, wat vond jij ervan? I'm gonna be master of the obvious right now and say that this was the best performance of the entire season up to this point. Yeah, it's for a lot of reasons, but it's the right dancers with the right skills, the right chemistry, the right choreography from Roy, the right song. Everything was right. It could not have been set up better, okay? Case in point, Frederick, of what I just said to you after your solo, all right? Who gives a shit about that solo if you can dance like this with somebody up there? Really, what a great partner you are. And no doubt, no doubt that Vivian makes you better. She makes everybody better that she dances with because she's that good. But you guys just really have something special on that stage together. Keep that going. That was awesome. Evgenia, Dan vindt dit de mooiste choreografie van het hele seizoen. Ga jij daarmee akkoord? Eindelijk. Dit is wat ik noem dansen. De echtheid van jullie allebei, dit is wat jullie zo bijzonder maakt. Echtheid van een gevoel, echtheid van een beweging, echtheid van emotie. Frederik, jongen, je hebt een bijzondere gave. Jij kan iedereen partneren. Iedereen, alle vrouwen. En je wisselt elke week, zoals een handschoenen. Er is niks mis mee, maar blijf maar bij Vivian.
En Vivian, Vivian, the star is shining. Ish. Ja, wat heel belangrijk is, is de architect van dit prachtig stukje, Roy Julen. Prachtige combinatie tussen danstechniek en een prachtig verhaallijn. En natuurlijk zonder de main actors had het niet gekund. En ik ga niet te veel praten, want het zou ontnemen, heel veel ontnemen van wat ik ervan echt dacht. En Vivian, ik heb altijd gezegd, ik vind jou een geweldige danseres en je bewijst het weer eens. En Frederik, ik denk van alle dansers ben jij de danser die het meest heeft geëvolueerd sinds de eerste dag dat ik je zag. Ja, wat prachtig aan jou is, is dat je bruggen kan maken tussen alle dansstijlen. Je neemt tips van alle choreografen en ook al is het een ander dansstijl, neem je het mee en gebruik je het in een andere dansstijl. En dat zorgt ervoor dat je zo hard evolueert. En ik zag jouw video, jouw intro-video, en voor mij maakt het, it makes sense. Je bent minder goed als solo, je bent supergoed met iemand. En ik heb het gevoel dat je bent opgegroeid en je hebt dingen gemist. Aandacht en aanwezigheid van je geliefdes. En nu heb je de kans om elke keer iets prachtigs te delen met iemand. En je bent iemand die zoveel kan geven. En je hebt het in je jeugd niet kunnen geven aan iemand. En nu krijg je die kans om elke keer aan iemand te geven. En dat is gewoon ontzettend mooi om te zien voor alle mensen, dansers of geen dansers, juryleden, geen juryleden, mensen die er iets van begrijpen of niet. Het is gewoon geweldig om je te zien op podium, omdat je iets doet dat niemand anders heeft gedaan. Prachtig. Ja, Jan, jij wil daar nog iets aan toevoegen? Ja, alles is bijna al gezegd natuurlijk. Dus ik kan alleen maar inhaken op wat al gezegd is en zeggen dat ik het echt een briljant optreden vond. En dat is een team effort van jullie alle twee. Maar ik wil wel nog zeggen dat, kijk, Dan heeft al een beetje kleur bekend de afgelopen weken. Die is zwaar team Vivian. Frederik, ik wil jou ook bekennen dat als het aan mij ligt, dan win jij over 2 weken. Ik vind je fantastisch. Dat zijn mooie uitspraken hier van de jury, wauw. Ja, Vivian en Frederik die deden als laatste hun koppeldans. Maar ze willen absoluut niet vergeten worden. En zeg nu zelf, wat een prachtig koppel.